Je het weer een koude winterdag, zeker van het gevoel, door de sterke wind. En winter blijft het, we staan voor een winterkriestweekend. Maar eerst even weer omkomen op het ijs, dat is de aanroende dagen toch wel aannaam. Toch wat lichter taai en de sterke streming onder wetter. Dus mensen, de aanwijzingen van de ijswegencentrale volgje. En nou hoor het ijs van joen en vannacht, want het zal aardig vriezen. We hebben flink opklarings, -5, -6 graden is de temperatuur, matige frost, op eiland -2, -3 en de wind staat gewoon meer en meer aannemend uit noordwest. En dan zetten we terug naar Monodai. Dan hebben we het eerst nog even hoe droog waren, maar misschien wel wat zinnen. Maar dan in de middag en in de nieuwtijd kans op sneeuw en lichte sneeuw vanuit de Noordzee. Hoe daar in temperatuur, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de, zeg maar, het vriespunt in de kustgebieden 0, -1 en +1 op de eilanden. En dan -4 graden in het zuidoosten. En de wind uit het noordwesten mij matig. De nacht volgt het mij eerst nog een sneeuwbuiken misschien wel. Verder kans op mist en dampwaar, glijdend. Maar ik matige frost. -8, -9, misschien wel -10 en hebben we toen strenge frost. We zetten terug naar het tweede kriesdag, snijn. Een dag mij droeg waar, een dag mij wel wat zinnen misschien. En we hebben het verder zo'n temperatuur om en bij het vriespunt heen. Ja, het vriest toen daar op een soort plekken toch nog wel een graadje. De nacht volgt het mij lichte frost en dan terug naar het fruitzog. Mandje, staat nou lijkt het een droge dag. Al wat zo al wat lichte sneeuw wijzen met de letter op het dag. En een temperatuur om en bij het vriespunt heen af te krijgen tot boppen. In de nacht lichte frost. Deze, ruin, sneeuw en ijzel. Maandje ruin en dan hebben we het over taaibaar hoe dag. Maar in de nacht nog altijd een graadje frost. En ik denk dat het nou maandje werd volop winter wordt. Een noffelijke kriest en we moeten mandje maar weer even in het waarsje.